Goeien, welkom bij het Scootjesjournaal. Want het is weer 4. Het Scootjesjournaal 2012 is weer los. En het begon van de middag al hier achter mij op een Pikmar. Want we beginnen altijd in grauw. Ja, en op de Gaasterland praten wij vanzelfs nooit. Oer die wedstrijd zat die van een beetje zield is. En dat doen we, en dat is nij dit hier. Want nou zit alle dagen in een scootje. Dat is nij, dus centraal. En Joert is dat het Huizemer scootje. En dat is eigenlijk waarom de skipper van het Huizemer scootje Joert dus aan tafel zit. En dat is Pieter Meter. Lodewijk Meter zit aan tafel. Maar zijn heid, Hitser Meter. Vanzelfs hebben we ook muziek, de Pioneers of Love. We hebben de onvermijdelijke, zijn koninklijke hoogheid Klaas Jongsma bereid voor om weer aan tafel te zitten. En vanzelfs is er ook Eelke Lok. En hij is er met het wedstrijdverslag. En hij zal grif beginnen met die traditionele sleepstart hier in Grauw. Dan leert niet al wat van Sjen en dat we in het wedstrijdverslag zelfs op een nij of we beginnen met die sleepstart. Die jongens staat de baan, maar dat gaat onder de begintune van alles wat in Friesland nou deze zomer bad. Dat is het Fries volkslied. En daar komen de scootjes dan achterom. Het is een oude wijze van je even presenteren aan het publiek en de commissie met de witte petten vat erbij om als de grutvorsten van Grauw. Maar het is altijd een prachtig begin van het scootjesielen. En dit is dus uw centrale scootje Joert, het Huizemer scootje. Vroeger kocht er een Lodewijk Meter en er zit nou weer een Lodewijk Meter aan het helmhout. Voor het eerst dit hier de zoon van Hitser Meter. En ze zullen besjen om van dat laatste plak uit te komen. Dat eeuwige laatste plak wat ze eigenlijk de laatste jaren altijd hebben met het Huizemer scootje. Dat wil ze nou wel even verhoren. Nou, en dan gaan we naar de start en dus maar even naar de route. Start weer voor het redden hier achter elkaar wie weer op de Pikmar. Dan naar boven het eiland. Dan weer om. Tot de 10 naar Erehoek. En dan weer om. Nou, en die start, ja, die wie kriebelig. Ja, want er is hier weinig wien. Je hoort twerkers heen en weer. En dan komt de hele mannen daar bovenin. Zo van, nou, krek op tijd. Koen ze dan het vakje nog even loslaten. En eronder terug. Nou, en zo leidt de Hulle Griebers daar dan kleer op de start. Het lieke dat de onderste skip, Jourie, Jenne Woord, let er dan bij, Grauw en Lemmer, dat die de winnaar werden. Net bovenin daar woert net. De hele mannenkoek in Hug te houden. En daarachter weer het wrotten om Hug te houden. En voorlopig rijden ze dat net op. Nee, Jenne Woord, dat lieke de grote man te worden. Draait hier en dan zit Lemmer daarachter. En Jenne Woord vat op de tonnen dan. En dan lieke dat het alweer heel goed gaat voor de Jenne Woorders. Dat ze voortkomen kennen. Maar wat batter dan? Daar is niet een Douwe Visser. En die helpt van de start in één keer die tonnen. En hij wrot hem tussen de tonnen en het Jenne Woorders scootje in. En mij een lietse opzitterke helder die tonnen. En dan is Douwe tevreden. En achter hem, ja, daar wordt wat ongeveer. De hele mannen zitten in de Lemmer on. En wat zien ze dan bovenin? Ja, daar zien ze dat die skippen alle jaar de bovenkant in één keer horen. Daar is Bolzert, daar is wat zijn. En dan wordt het een hele griebers bij de tonnen. Valt de wien eigenlijk helemaal voort. En weet net niet meer waar die wien wijkomt. En dan druwt alles in elkaar. En dan wordt het een hele vervelende midje. En zij gaat dat aan ingen triet weer terug. We houden hier maar wat beelden van. Maar de skippers die zitten haar op te fretten. Tje, van de 14 liep het dat dan wel mooi. Hè? Dan zit ze boven de bjemmen uit. En dan leidt het er al je mooi bij elkaar. Maar die skippers haar echt wrotten en wrotten in elkaar. Want dan komt de wien van de ene kant. Dan
dan komt de wien van de orenkant, loert erin, loert eruit. En ze druwen hult iets meer in elkaar. En misschien leidt dat dan wel aan de formule dat ze alweer heel dicht bij elkaar komen. Maar ik denk dat het volle meer aan de wien leidt, wat dat aan te tanken is. Nou, Jenne Waard leidt je bovenst, die leidt dan ik weer onderst, zo nou en dan. En zo glier je dan de tier in van de wien. Het is een prachtig gezicht, al die scootjes bij elkaar. Het wie Joert eigenlijk een showsielerijtje, zo'n beetje. Want je kon net rekken van de ene keer lees ik eerst en de andere keer lees ik laatst. Lemmer, die likt er dan het best uit te komen als ze die tien teruggaan. Maar je hebt wel, ze hadden zeilen al jaar over de orenkant en dan maar het zeil in één keer weer oer, vak weer oer en ja, dan het zeil weer oer. En ja, dan leidt misschien Jenne Waard wel weer onder. Kan die er dan onder langs komen. En zelfs de laatste van het klassement, of van deze wedstrijd, die op de pik maar nog lijn, dat ben Jouren en Huzem, die scoren ases weer helemaal in het gedrang. En die skippers, die sieren van binnen. Want die zitten, ik wil naar voren, ik wil naar voren, ik wil voor uitzenden komen. Zie, deze beiden. Die lezen dan nog op een pik maar als die oren al terug de tien binnen. Maar in een zucht zullen ze erbij wijzen. En dat zucht, dat is dan een stukje wien. Het is een mooi gezicht. En de vogeltjes maar zelfs aan de kant van de lemmer. Als we dan eindelijk op de hier binnen. En dan komt er misschien een beetje slagorde. Lemmer leidt voorop, dan Grauw, dan Ljouwer, dan wat zijn. En dan de Jouwer en dan komt de rest. Er is er nog wel wat onder. En die beziek je dan wat om heug te komen. Maar meer zit er ik net in. De lidskoeltje, het wordt wat aardiger. Ik denk misschien wordt het nog wel een wedstrijd. Maar dat ze dan bij de tonnen binnen. Dan krijg je dit soort situaties weer. Dan druwen de skippen weer het Channelkoor. Hier de Zuidwesthoekers in Huzem. Nou, dan moet Lodewijk Meter maar zwaar dat er dat skip wat rjocht krijgt. Hij had geen rjocht van Tagong. Maar hij ken eigenlijk niks oors. En de Zuidwesthoeker vindt dat ik al je best. De Lemmer. De Lemmer leidt nog altijd voor. Lemmer is mooi fotron, met Grauwer achteraan. Maar als we bij de 10 komen, dan weten ze alweer, hier komt de bloedslag. Want we moeten die 10 terugkruisen. En dat is een vrij lietswetter. Lemmer voorop en daar zit Grauw er al een beetje achter. En die beide mannen komen de 10 wel terug. Maar deze mannen komen de 10 echt net terug. Ja, die kennen overal oorvaringjes. En we zullen je mee een beeldje aan van hoe het al je wie met drachten in een wal. En scootjes die het Channelkoor in. Het wie werkelijk een griebers in de 10. Dan zitten wij nog in de griebers in de 10 te filmen. En dan blijkt dat Jim hier op de pik maar het laatste slagje toch heel goed door is in de Lemmer. Hoe heb je hem pakt? Nou, pakt. Wij hier een gelokje. Wij zielen achter aan en hier eigenlijk net z'n volle kans. Totdat opeens de wien, nou ja, dat heeft maar dit waar gewoon haast 90 graden naar oors kwam. En wij hebben daarop draait. En wij kregen het krijgen in een minuutje eerder als Lemmer en we ronden sauer heen. Nou ja, dat is gelokt natuurlijk. Als Lemmer haast net op verdedigen. Maar het is wel leuk. Ja. Je hult niet heen en weer in zijn wedstrijd. Je is de eerste, je is de laatste, bij wie ze spreken op een pik, maar op het eerste eindje. Dat weer voor iedereen verschrikkelijk moeilijk. Ja, het bent een ontiegelijk moeilijke wedstrijd. En wij, als het voor ons hield, dan is het een mooie wedstrijd. Maar voor hetzelfde hield Heerenveen ben we in de 10 nog voorbij gaan volgens mij. Nou, als we nou even zeggen, die leidt last. Nou, dat is het Heerenveense scootje. En dat kan hier zeker gebeuren. Dus het is leuk om het te winnen, maar het ben net de meest interessante wedstrijd. Ja, wel interessant, maar ik kan het leuker voorstellen. Zullen we het maar gewoon horen? Hij is gelogen. Ja, absoluut. Maar daarmee, het is wel een eerste plekje. En het skip rint wel. Ja, het skip. Het vlaagje pakt het op onmiddellijk. Maar dit waren dat het hartstikke leuk. Oors daar reist het toch niet. Hè. Als het niet rint, dan ben je bij elk vlaagje krijgt te letten. Hij rint lekker. Gefeliciteerd. Dank u wel. En na zijn interview kan je dan nog even op het Huzem scootje zien, want dat moet dan nog finishen. Al ben ze er net zo uitzoeken in willen, want ze willen trekje. Ja, Huzem als tredjende oer de streek. En ze zitten hier aan tafel, Lodewijk, skipper. Nou, laten we positief beginnen. Mooi voor Heerenveen. Ja, mooi voor Heerenveen. Maar ik heb volle meer positieve dingen nou. Nou, want vertel eens. Het rongen gewoon. En qua tuur en zo. Wij zijn gigantisch aan de gang geweest van hier. We zijn echt 2 keer in de week bij ons trainen geweest. En we hebben eigenlijk het gevoel pas dat 4 keer na alleen dat we zijn. En we zien ook al, nou, kan niet meid wel.
Nou ja, wat ik dat hele hier al zeg, dat is, ik wil graag de strijd in. En het hebben. Ja. Maar ik al, wil je tredje van de 14 scooters, hij heeft toch wel een goed gevoel. Nou, hij doet mij. Hij doet- We hebben Joert hebben gewoon zield en nou, we hebben gigantisch in de vernieling zetten. Dat is gewoon simpel zat. Ik ben de 10 jaar teruggekomen, maar hij gewoon in de midden zield. Ja. En dan ik hier nog alle kanten scootjes. Praten we daar even naast. Ik doe wel iets gauw even de uitslag hier op Grauw. Als eerste wie dus op het eigen thuiswetter Grauw van Douwe Visser, 0,9. Vrak voor De Lemmer dus van Johannes Meter. Dan op de tweede plek Snits, Douwe Visser. Vierde Bolzet. Vijfde Jennewoord. Zesde Ljouwert van Jappie Meter. Zonde Langwaar, Jaap Zwaga. Achtste de Zuidwesthoeken van Nauke de Groot. Negende de Jouwer van Drachten van Albert Visser. Dan de hele mannen. De Woordzijn van Ipi van der Meulen. Huzum, zei ik al, op het tredje in de plak. En als laatste wie het Jervingen Pieter Brouwer. Klaas, kist het begrijpen? Het goede gevoel eigenlijk, wat Lodewijk het? Ik heb het hartstikke mooi. Ik zie een street zien. Ik denk, wat, als je zo'n vlekken schipper bent en zo'n goede bemanning en zo fel en gemotiveerd. Ja, dan ben je wel een beetje straf dat je dan een schip hebt wat een beetje een handicap heeft. Hè. Dat is dan een beetje jammer, want ik vind, je verdient het eigenlijk wel om echt maar voorin te doen. En dat reist met dit schip net. Nou ja, dat zei dus, uiteindelijk Treigeling was, zei dus dat doet Dracht nee. En die deed ik mij. Ja. Nou, ik heb gewoon niks aan van, wij gaan dus gewoon gigantisch inzetten met dit schip. Nou, en mocht dat 2-3 deuren en er is nog geen resultaat, zeg maar. Dan is het misschien nog eens een liedskansje dat we denken aan een ander schip, maar wij gaan er gewoon vanuit dat dit ding met zielen willen. Ze komen nog te kijken, hier en daar. Ja, ze willen steeds oké nou, hè. Precies. Ja. Dus, even de beurs lopen en dan ben je ook maar. Bliksem, ja. Even naar je hitser, want je zit op het scootje van Huzum. Dat is natuurlijk nog, nog een orenzoon. Die zit de skipper van De Lemmer, Johannes Meter. Lang liep het erop dat Johannes winnen zou. Althans, dat gevoel heb ik. Dat hier jou ook? Ik zit net op het scootje, ik zit op het vallenschip. Oh, sorry, het valschip. Ik zie het mij. Ja, logisch, rijden één voor. Maar ja, de beste eerste. En de tweede kan altijd even naar die Sjen. Die winstkaarten mooi, ja, heel uit. Maar hoe beleef je dat dan, als je daarna zit te zien? Een brood rotgevoel. Een rotgevoel. Ja. Een knap rotgevoel. Gewoon brood rotgevoel. Want je hebt hier echt het gevoel van, nou, dit wordt... Ja, natuurlijk. Dit wordt alleen maar. Alleen samen aan de kerk laten praten. En toen zei ik het zelf aan mijn eigen rekening. Ik denk, oh, dat kan ik niet weer. Ja. Want het is net heel ding, een grauw heel ding. Nee, dat tast hoe erin. Dat tast hij licht weg. Maar nou weet een keer. Nou, hier een keer gelijk. Ja. Want dat was eigenlijk een beetje het verhaal van deze wedstrijd. En dat kwam waarschijnlijk echt door de wien. Hele vlagerige wien. Dan leidt die weer op kop, dan leidt die weer achterom. Het verschilde heel tijd. Ja, Al die positiewisselingen. Ik heb zelf vijfde lijn. Nou, op een gegeven moment. En dan komt ze bij de wal. Ja, dan is het 2 draaien, zeg maar. Nou, dat durfde ik gewoon. En normaal is het helemaal geen probleem. En hij valt weer finaal voort. En er komen Gunners een nieuw bakbord aan en die hebben wel. Nou, Maar wat is dat dan? Is dat dan... Eelke neemt het correct Galoxion. Nou, Is dat Galoxion? puur geluk, ja. Want werk weer, dat meen ik echt serieus. Want je krijgt wel die 400 meters van Heerenveen en ik. Maar wij gewoon een beetje continu constante wien in hand hier Heerenveen erin kan zetten. Dat is gewoon simpel zat. Ja, maar of kun je, Klaas, denk je, toch het gelok een beetje beïnvloeden? Ja, natuurlijk. Een beetje wel. Ik beetje. bedoel nooit heel dan, maar op het ja, de eerste die spread, die tonnen. Dan is juist even de hele kleuter bij elkaar. Wat juist een Jappie, Meter, die gooit even een amer erachter om even te remmen. Ja. Dat kan er wel 5 doen, maar 1 doet het. Die dat doet is verstandig, want daar heeft er niks aan om in die hele bulten te komen. Zie je even de vrijheid, dan krijg je wat uit, zie je. Nou, zo weet Douwe van Grauw, die zeeg naar de wal en de vlagjes. Hij komt eraan. Dat net te zeggen dat het, je zegt, ik mensen die krijgen de windje, houden even de factor loevert. Ja, als de windje nou je houdt de factor loevert, dan remt het er, dan gaat het erachteruit. De wind is een heel soort lietse details, dat het uiterste geconcentreerd werden moesten, dat iets jouw bijdrage kon in gelok, in het kiezen van de koers. Dat zou het van het echt puur gelok, maar dat zou het kist beïnvloeden. Het hij een punt? Ik kist beïnvloeden. Op een gegeven moment, we staan ik, nou ja, we hier. En kom je bij deze tonnen, nou, je hebt zelfs jongen, jou en wij leiden heel eind achter. Ja. Dat gewoon simpel staat. En we komen de 10 uur en we liggen allebei de 4 en 6. Ja. Zit dan heeft een gelukje. Ja, dat bedoel ik aan mij. Maar de scherper bijwijzen dan in goede koers wat kiezen, zou de kerst wel iets aan bijdragen. Tuurlijk.
Tuurlijk. Dat Maar denk het ik is wel zeker. weer helemaal toevallig Ja. dat er weer een paar hele goede wedstrijdzielers waar mij voor inzetten. Hè? Ja. Ja, en ja, maar dat Maar wil ik ik nog even achterom. hebben, want die formule en achterom, want Jereveen die Arnhem Ja. gewoon als 14e. Want nog even hoe die nieuwe formule, want het moet alweer eerlijker, het moet spannender, het moest een zeiling leveren. Jim hij ik zeiling leveren, je moet dat is mij een trage scootje, maar je moet ook gewoon zoveel meter inleveren. Waar je bijna het meest inlevert. Ja, Dat is wel eigenlijk. simpel zaad. Maar Maar Jereveen ook heeft Ja. ook om een jonge meter Ja. ook uit te hollen, maar van Maar het nou vertuten die in die Kan je formule. dan verklaren waarom het Jem nou terug inlevering maakt? ja, ik ken ik wel verklaren, ja. Omdat dan? wij hebben gewoon een verschrikkelijk groen schip. Onze wetline is volle kwaad dan de rest. Ja. En wij zijn het enige schip met een gigantische groene kiem. Daarom is het een heel onverdeeld schip. Ja. Nou, en daar zit. Maar En waarom slaagt hij dan net een beetje hoog? omdat wij niks meer in zo'n schip met mij verloren. En dat Ja, is maar ook die- logisch. Dan Dan moet ik maar Commissie stoppen. Amels. Ja. Nee. Ja, maar kan je toch een keer uit een vang vallen laten? Dat is Ja, dan Heerenveen en dan met moet je- Lauwen. dan- Is dat toch ik gebeurd? Die mensen gewoon op een groen vallen. En dan moet je dat weer repareren. Is dat een idee, Hitser? Bellen de verzekering en dan maakt ze mooi vakantiger. Ja. Dan maak Dat is een idee. Het is een idee, maar is het een goed idee? Dan maak ik de huizen wel van al over naar het ongeveer. Maar Hitser, Joost hier op een kant van wie het een spannender wedstrijd met deze nieuwe formule? Maar dat is ook een Die beetje, nieuwe formule, maar dat praten we, die klappen nergens op. Die slaat nergens op. die slaat nergens op. Dat is al 4 weken gebeurd. Oké, nou dat is nog eens maar een Maar praat. hoe wedstrijd je hoort, ik vond het een mooie wedstrijd. Volle mooie wedstrijd. Ja. Maar ja, het is een hele grote geluksfactor. Ja, en dan komen we weer op diezelfde geloksfactor Ja. komen we dan te lonen. Het is het Huizemer scootje, dat zit dus centraal. En alle dagen gaan we dan ook even bij hem onboord. Of het alleen nog bij hem, maar het scootje wat dan vanzelfs centraal zit. Bij één bemanningslid. En dat dienen we van de morgen ook eventjes. Mijn naam is Johannes Groenewald en ik ben scoorteman op Huizum. Hoe lang Silio nou al op Huizum? Nou, ik denk zo'n 3 hier. Ik ben vroeger begonnen bij Lodewijk Sint-Heid. En dat is wel mooi dat Lodewijk me nog een keer vregen had om naar mij te zielen. Ja, want in die 30 hier, hoeveel skippers ga je wel net horen? Ga je wel net mij maken? Nou, ik wil vroeger opstappen bij Paken. Paken Lodewijk. En ik ga Eldert mij maken. Ik ga Oren Lodewijk mij maken. Ik ga Eldert van Klaashek mij maken. En nou weer een Lodewijk. Maar 30 hier, en laten we eerlijk wezen, Huizum zit altijd een beetje in de achterrij. Ja. Dan ben je dus een echte leefhouwer. Ja, maar je probeert het iedere keer weer om vooruit te komen. En nou, dat is iedere keer weer een uitdaging. En we proberen het nou weer met een nieuwe skipper. Dus we gaan nieuwe prijzen, nieuwe kansen. Soms zeggen ze echt van, ja, als je een beetje ambitieus bemanningslid hebt van Huizum, dan ga je zo gauw voort. Hè? Dan ga je gauw weer naar een oorskoertje. Is dat echt zo? Nee, dat heb ik niet. Het is gewoon Huizum. En dat zal het laatste scootje ook wel wezen, waar ik op ziel. Maar het bloed ik zo. Maar je bent toch wel ambitieus? Ja, natuurlijk wel. Maar ja, dat heb ik om Huizum vooruit te brengen. Dat is toch ook een uitdaging. Want Huizum zit een beetje in het het. Ja, dat mag je wel op rekenen. Ja, dat is een mooie quote van Groenewoud. Huizum, dat zit in het het. Hoe zit dat bij Jim? Is dat Huizum zit in het het of is dat het scootje? Het Huizum scootje wat in het het zit? Nee, Of is het het dorp Huizum? het is het Huizum. Het dorp Huizum. Nou, ik kan wel vertellen, als het dorp Huizum hetzelfde gevoel heeft als dat wij hebben. Nou, dan hier heel Huizum, dat hier pal achter het Huizum scootje staan. Want Huizum is het gewoon van ons. Maar dat is nou net zo? Nou, momenteel hebben we af en toe de indruk. Hè? Misschien leidt het ik wel aan us. Hè? Het leidt gewoon onder resultaten. Hè? Misschien durf er ik wel net genoeg voor. Maar het is momenteel net zo dat Huizum achter Huizum zit. Nou, het is krijgen of de Huizumers denken van, nou, we zijn Ljouwers. Ja. Maar ze vielen wij dat net. Nou, ik hoop in godsnaam dat die sloepenroute, hè, wie er nou komt, dat ze die even wat breder houden. Dan kunnen we mooi met de Christ in Huizum lezen, met goeds lampjes erin. Ja. Nou, zo. En Hitser, hoe is dat bij jou? Hoe is dat gevoel? Kun je dat uitdrukken? Nou, ik heb het skip van begin aan mij maken toen we van de kalkovers kwam in Haas. En dat is wel een mooi verhaaltje. Ik heb hem toen helemaal afbrand en alle dekken eruit snijden. En dan komt er een plaatsje in de krant, want toen ik ziek van sinds. Dan komt er een plaatsje in de krant, dan zit hij daar te snijbranden. Daar ben ik het in. Maar ja, ik hoor het op die foto, want ik ben ziek in sinds. Ja. We hadden het wel van begin aan mij maken. Ja. En toen ben ik er dus iets uitrekken, maar skipper werd met een Bjarne Wout. Nou, en zo ben ik dan met Huizum geweest, maar ook kwam is Eldert nog van hier. En die met Sander hier, die met het bestuur wij. Was toch voor mij in het bestuur. Ja, dober. Ja. Dus Maar- daarom ben ik naar mijn Huizum op. Want dan was ik mijn Huizum en Lemmer op, maar ik maak nou mijn Huizum op. Ja, precies. Zo is dat, hè? Maar want dan is de nieuwe skipper, de opvolger van Eldert. Ja. Dan komen ze bij die. Is dat iets wat je dan lang of nooit denken matten?
Ik heb er wel een beetje hoe nadenken ben. Daar ben ik gewoon heel eerlijk in, want ik ken heel slecht zien mijn vlees. Nou, dat is gewoon het simpele feit. En van discussie mag ik geen wonderen verwacht je? Nou, dat zit je hem. En ik pak de uitslagen nog een keer bij. En dan Ja, dat kan best, maar we zilven van het ISM. En het is gewoon zelf, hè. Dus de staats op Huizen wist het gewoon dat ding al, hè. Dat ding altijd in de achterruim zit. Dat is gewoon simpel zelf. Maar er zit meer in. Het zil misschien geen kampioen, maar er zit gewoon meer in. Dat is gewoon een ding wat zeker is. En wij hebben nou SAF hier. Ik denk dat ik van die geen 14 ben glazen. Nee. Nee? Nee. Dat is net een hele gewaagde uitspraak natuurlijk. Nee. Jawel. Ja. Nee, al die jaren wel. Ja. Jawel? Ja, want ja, die oors 14 weer die zit hetzelfde ik. Ja. Dus dit is een gewaagde uitspraak. Toch wel. Jullie gewoon een rubberboord achter. Ja. Maar van ja, dus de ambitie om net 14 te worden. Dat is de ambitie. Nee, dat is het streven ik net. Het streven dat is voor mij om mij te doen in de strijd. Echt Bob, mij te doen. Mij welk skip ik. Dat maakt het helemaal niks uit. Maar Heeft er dan ook contact gewoon met de vorige skipper, Eldert? ja, dat is een neef van mij. Ja, heeft er contact Praat met ik hem? nog mee. Ja, zeker. En dan heet hij de oer van... Ja, ik heb het aan mij al dik oer. Eldert en ik die hebben gewoon hele verschillende ideeën. Dat is gewoon een ding wat zeker is. Maar dan moest wel Eldert zien van die mij nemen. Ja, want er zijn een heel soort meters hier in de vloot, hè? Ik bedoel, op een Lemmer, bij Ljouwert. Ja. Is het dan zo dat de hele familie meter die zit als één blok achter dit scootje? Ja. Dat is gewoon een ding wat zeker is. En ik weet ik zeker, nou ja, Pieter had het ik, dat weet ik gewoon zeker. Maar de correctie is Johannes. Nou, we hebben die discussies ik wel. En eigenlijk, we proberen de dingen gewoon naar voren te halen. En dat moet ik. En als dat net lukt, dan houdt het natuurlijk op. Maar daar gummi daar wel jouw in. Ja. En als het dan net lukt, nou, dan kan ik alsnog zeggen van het leidt om mezelf of het leidt om de skip. Maar Nee, maar daar zei je natuurlijk, dat weten we. De theorie is, dit leidt aan het skip, want dat eronder komen en je maakt net hoekig en kantig maakt je, kan je nooit de hecht houden. Dus dan moet er nog een skip komen. Modderman van de commissie en Hitzer, meter, huppakee, sponsoren en keepje. Daarvoor hebben ze mij er geen wil, die bestuur. Ja, maar daar best u dan toch ik voor. Dus hij is 2 hier en deze man is flinke nog, bemanning flinke nog. En dan nog een reserve in een lemmer leuk. Precies. Zo is dat. We praten haast verder hier aan tafel, jongens. Want we gaan eerst even naar de muziek. Want de man zit al klaar achter mij. The Pioneers of Love. Jongens, wat voor muziek? Wat is de titel van het nummer? Contact. Nou, lid maar jaren. Pioneers of Love. There's a ghost in the TV. It's locking me in. I see the shadows on the screen. This is a game you can't win. They want me to be the host because I wanna believe. All kinds of numbers in my mind, but there's a path on the contact. They just want contact. That's what they're looking for. Oh, contact. They just want contact. And all to no avail. Paralyzed and feeling weightless. I remember the bright lights I used to witness. I'm being used as a conduit because I wanna believe. I know the truth will be out there. Will it bring some relief? Contact. They just want contact. That's what they're looking for. Oh, contact.
just want contact, and all to no avail. No avail. Oh, to no avail. Oh, to no avail. Contact. They just want contact. That's what they're looking for. Oh, contact. They just want contact. That's what they're looking for. That's what they're looking for. Oh, to no avail. Oh, to no avail. Oh. The Pioneers of Love, wie in dat. Lodewijk, dat is al de tweede Lodewijk, hè? Op het scootje van Huzum. Had ik goed teld, hè? Neef Lodewijk, wie trouwens van 1997 en 2008 skipper van Huzum. Dat wist ik zijn bijnamen. Ja, zeker, zo weet ik dat. Die krijg ik gewoon uit. Die krijgt toch net? Nee, dat was Lodewijk de tredje of Heger. Hè, maar hij wie in elk geval Lodewijk de 14e, de zonnekoning. Lodewijk de tweede hand. Lodewijk de tweede hebben we gehoord. Maar Bij een hele hoop, Hans. een hele hoop. Maar Albert Jensma, uw verslagjouwer, collega, die wie op bezoek bij Lodewijk en maken de nou volgende reportage. Heb ik nou een foto van de werf? Nee, daar heb ik om zacht, maar daar kon ik niks van vinden. Nee. Ik hoop dat in die oude filmfragmenten dat daar nog ja? uit komt. Want die gong daar van de werf hoor. Ja, En ik hoop dan dat straks in de wedstrijden deze vlag vele malen in top zal gaan als symbool van het scootjezien. In 1967 keer het Lodewijk Meter een scootje dat er in Haas bij de kalkoverslezen jongen het. Een jaar later verkeerde het terug onder de vreun van het Huzumer scootje en werd er zelf skipper op. Lodewijk is een ondernemend man en heeft een werf bij de Froske Palen onder Ljouwert. uw spaken, die na de oorlog een werfke broen. En ja, omdat de vader uit zijn godlijn nemen kon. En nou, dat is het helemaal weer. Direct na de oorlog is hij van het varen, is hij te Jeremy om bezitten. Hij is wel het varen, was mijn kraanskipje. En toen moesten ze op wat, tussen Nederland in, ja, wrakken op visjes, ik moet zeggen. Die vliegtuigen of schepen die daar leiden, die met de oorlog dus bombardeerd werden of dat soort dingen. Ja, die helden ze op. En die worden zo uit ijzer worden dat verkocht. En daarna had er dus een werf op zetten. Toen ben ze begonnen met vrachtskippen te verbouwen, motors inbouwen. Ja, en daarna had dus hij op een gegeven moment een bootje ontworpen. En die ben ze toen bouwen gegaan. En toen ben ze wat in de jachtbouw terug te komen. Lodewijk junior van Eldert zit ik in de skipsbouw en docht betimmerings en begeleid projecten in de skipsbouw. Hij had goeie, maar beslist ik minder goeie herinneringen zoals in Paken. Nou ja, dit is nog wel een leuke foto. Ah, ja. En dan zie ik het koord en Paken wie skipper. En wie had ik met naam ziek? Of dat wilde dan ik nog wel eens bij die oude man? Nee, volgens mij net. Hij houdt eigenlijk net uit de wien. Nee, want dan hield hij bij de jongen uit de wien. Nee, dat had hij beslist net niet. Ik kon wel goed mee spaken, alhoewel dat voor hun van jaren, hoe ouder ik was, des te kritischer wil je misschien ik. En dan zie ik er bepaalde dingen in. En dan krijg je toch wat andere verhoudingen. En op een gegeven moment dan heb je wel je vraagtekens er wat bij af en toe. Ik weet nog wel dat we een jongen hadden van Huzum, mij elkaar. En dat Paken bij me komt en zei van, ah jongen, hoe is het met die? Goed, dan mag ze wat vaker bij ons komen. Nou, hartstikke leuk voor zo. Maar dan roelde naar het bestuur toe, en dan zei er voort niet in van, je moet de jongen eraf koppen. Dus wat? Ja, en dat sterkt mij. Nou, dat is mij dus uit.
hij weer vol om het leven. En hij kon ook wel goed zielen. Maar hij kon het minder goed overbrengen. Dus je moest niet zien, want hij kon net uitlezen hoe en waarom. Dat moet je maar zien, dat moet je maar weten. Ja. Wat zijn uw verwachtingen nou voor het nieuwe seizoen, voor het zeilseizoen, het wedstrijdseizoen? Nou, daar moet je voorzichtig mee wezen, want ik verwacht heel wat. Maar wat ik winst of verlies? Winst of verlies? Nou, zo'n beetje tussen beiden. Daar ben ik tevreden. Ja, Paak Lodewijk in het Nederlands, net als mijn ekhaast, dat komt net zo vaak voor. Ja, voor die wie zelfs Paak, het wie jou houdt. Neef Lodewijk zei correct in de reportage van het weer een hele goede zielen vanzelfs, hè, waar het SKS-kampioen Jorgetje Zontig en Jens Zontig. Maar het weer een hele kritische man. Wie dat zo? Ja. Voor u onder het ziel weer soms geen leuke man. Ja, die winnen meer hulp zwaar wie voor je meekijken en een jong hulp wie voor je meekijken een beest. Dus hij is geen beest, maar ik vind een hele kritische man. Ja. Of Matje Savisa als een goede skipper is Savisa heel kritisch. Ja, je mag de baas worden. Maar het wordt net raar. Nee, maar ik heb hier alleen maar een keer mij maken. Dan weet ik nog, misschien een wachtje. En dan waait in de lemmer, wat is geheidje wat hoort teugen opzetten, want wind mooi hoor, windteug. Nee, zei, dit teug komt erop. Het is even wat en net tevreden tapt van ons. Ja. Dan heb je baas. Ja. Zou hij nou nog mooi zielen, hè? Stel je voor. Zou hij het dan beter doen op ditzelfde scootje? Nou, die man weet dat er al van die pielen bogen mij op de omdraait er moment graaf. Die zielen net meer, die staat er radicaal de rechts laag. Ja? Nou, ik denk dat die man hier er nog wel bij wees. Ja. Dat zou ik zeggen, maar... Maar zou het beter doen? Weet ik niet, want ik weet net of ze het snappen. Ik denk dat ik weet niet of ze het nog snappen, want turen de saf ik denk net dat hij zei, nou, bij mij die Cam net ruchtermaatje, hij sloeg ze direct onmiddellijk radicaal rucht. Ja. Hij hier een kaperoer, hij had alles uitvonden. Ja. Een verstelbare geek, alles had eruit vonden. God zit er wel uit. Ja, ja. Maar Klaas, wat voor status hier Lodewijk mee, de orde Lodewijk meter? Nou, binnen de SKS? Hij wie de man die de SKS in hege mate mij redden had. Hij had hem in 53, 54, mij zijn broer. Hij zei tegen oorlog skepkes wij hellen dat hij doe je die 50 leidt helemaal op zijn kont. Laat het leidt op zijn kont en hij had mij bloed en zweet en kon niks geld uit hem kast af verdienen. Had hij dat ziel mij redden en hij werd zijn figuur. Alleen het is jammer dat mensen soms te lang teruggaan. Want dan heeft de oudgang ik en dan, dat bloed hing je. Maar in zijn toptijd weet een superman natuurlijk. Een held. Ja, maar ik dubieus, ik omstreden. Want in zo'n conflict met de zwaargaas, dat ging er om wij. Dat weer geweldig wie dat. Dat is geweldig. Voor de pers wie dat fantastisch. Had je een schip van je tegenstander aan je eigen schip vastbinden. Dat is natuurlijk geweldig. Dat je een rondje draait als hond die aan elkaar vastzetten. Met Ulbe, Zwaag en Lodewijk meter. Maar tegelijk zulke goede zielers. Hitler, hoe jij dat beleven? Van, ja, dat conflict ik met de Zwaag. Ik heb wel op het onveilig. Dat heet Jode. Dat zei hij toen. Ik een kampioen doe, ik een kampioen. Nee, Klaas weet wat, want hij nam de tonnen net. Hij kwam tussen de tonnen terug, hij woei het roeder afpakken. En daar ging het om. En toen zei hij het eindje scoren. Hoe gauw het klinkt, weet ik niet klaar, maar ik ben in de roesprong. Die het eindje scoort en vijf binnen. En toen zit er één naar Bulben bij de score. Bij de vak. Ja. En ik zoek dat touwtje om. Maar iemand zei, als je een knifje de boes, dan zijn hertrekken weer. Kom maar jonkies, kom maar. Dan trokken we een touwtje waar we gingen alweer, hè. En zag je dat toen? Ja. Nou ja, het is een mooi verhaal. Heer, we zijn alweer tot het heen. Ik wil nog even gauw naar de waarsverwachting van Manje. Want dat is over zelfs wel benijd. Nee. Op een veenhoop. Dat wordt dan een wisselvallige dag met zinnen. Maar ik kans op buien. Tegen St. Piet Paulus, maar waar briocht. Kans op buien. De temperatuur leidt om de 18 graden heen. Maar in windkracht tussen de Fjouwer en de Zeis. Dat heeft Mien van Huzem. Wie voor Huzem? Ja, nou. dat heeft Mien van werken, Kim. Manje, dan zit het scootje van Langwart centraal en met de nieuwe skipper Jaap Zwaga. Waar weet ontan ontmanje. Dag. Heren, dank voor de koming. Leuk. Ja, maar